Ik sta hier vandaag om een film aan het publiek te laten zien. Merci pour votre patience. De film speelt zich af in Brussel, in een Brusselse bus. In Brussel wordt Frans gesproken, dus in de film ook. De film gaat over een gespannen situatie die zich voordoet in een bus. Op het moment dat een Congolese immigrant opstapt en eigenlijk een aanklacht tegen Europa in die bus mondig maakt. Op een gegeven moment stapt er een witte Vlaamse meneer op af. Om er iets van te gaan zeggen. En het ongemakkelijke gesprek wat volgt en het onbegrip, dat is het onderwerp van de film. On voit les Africains faire la plonge, le ménage, balayer la rue. Non! Respectez-les! Nous aussi on a étudié. Nous aussi on a des diplômes. Hein? Si nos diamants comptent, et bien nos diplômes comptent aussi. Putain! Ja, het is zeker de bedoeling om dat gevoel van spanning, wat veel mensen misschien wel kennen uit hun eigen leven. Ik weet niet, zeker als je in Brussel vaak in het openbaar vervoer zit, dan gebeuren dit soort dingen nog wel eens. En ik heb geprobeerd om die ervaring een beetje na te bootsen in film eigenlijk. Dus de camera die zit op een afstandje, we komen niet echt dichterbij. We zitten eigenlijk vast op onze stoel, als het ware, als een passagier mee te kijken naar wat er tussen die twee mensen gebeurt. En ik hoop dat we ook een beetje worden uitgenodigd om na te denken over wat we zelf zouden doen en wat ons eigen standpunt daarin is. Zelf kies ik wel een beetje partij, maar ik heb ook geprobeerd om de perspectieven wel enigszins uit te balanceren ten opzichte van elkaar. Het gaat mij minder om partij kiezen en meer kijken naar het gedrag en de gedragspatronen van mensen. En dat de meeste mensen misschien een klein beetje in de richting van één partij stuurt, dat kan ik me wel voorstellen, ja. Ik ben vooral ook heel erg bezig met de stad en het leven in de stad. En hoe verschillen in de stad ook soms tot spanningen kunnen leiden. Dus mijn volgende project, dat het iets te maken gaat hebben met Brussel en met cultuurverschillen, is vrij zeker.